mensen. Daar zijn we weer met carnavalskribbels. Lekker zunken, lekker windje, lekker werken. Kent je die uitspraak nog? En de minste niet roet gaat, hij komt nergens. En daarom zijn we onderweg met het carnavalskribbelsteam naar Maasbracht Beek. Want er woont Pierre Knoops, de godvader van de butenrednerswereld. Gaat je met ons met kijken wat er allemaal te vertellen heeft? Kom maar. Nou Pierre, hartstikke leuk dat we hier zo bezoek mogen komen. Wie is het met dich? Ik moet zeggen dat ik niet mag klagen. Ik ben nu 75 jaar, dus dat is eigenlijk een schone leeftijd. En nog met van alles bezig zijn, dat is ook wel interessant. Ja. En het is ook goed, dat wil je ook de mensen gezond, ja. Geestelijk en ook lichamelijk. Ja, ik zie, dat is toch fantastisch goed. Hey, en ja, dat was natuurlijk wereldberoemd met die buurt van de jager, hongerangeren en als butenredner. Wie kijkt ze er eigenlijk zelf tegenaan? Ja, ik moet zeggen, dat vind ik een verrijking van die leven dat ze het kunnen doen. En nog met bezig zijn. Ja. En ook geestelijk dat nog kinderen, dat is ook belangrijk tegenwoordig. Ja. Maar ik zeg, in die 50 jaar, nu het volgend jaar al 55 jaar, ja, dan is het toch een hoop ervaring rieker geworden op allerlei gebieden. Sociaal en maatschappelijk. En ja, de leert ze natuurlijk ontzettend veel mensen kennen. De leert ze ook culturen kennen. Hè. Dus ook de verscheidenheid van mensen waar ze wonen. Of dat nu in Groningen is, of in Friesland, of in Drenthe, of in Limburg. Er zit overal wat verschillen. Hè. Maar belangrijk is dat ze, waar het te lachen is, daar zijn ze toch allemaal geheer bij. Maar waar kunnen de mensen nu het helst lachen met die buurt? Ja, dat is toch moeilijk te zeggen. Ja, dat is in wat voor sfeer dat ze die mensen ook ontmoet zijn. Ja. Kijk, in Limburg is woordrijker. Dat is een enorm voordeel als je in Limburg optreedt. Zo gauw als ze in Nederland optreedt, laat ik zeggen, want ik heb net zo midden in Amsterdam gezeten, als midden in Groningen. Of in Leeuwarden, of noem maar op, of in Zeeland. Daar hebben de mensen toch schijnbaar een beetje andere humor. Dat zou in Amsterdam niet, want dat is net vergelijkbaar met Limburg. Maar in Zeeland is het toch angster. En dan moest je natuurlijk altijd wel een beetje weten wat ze ervoor hebben. Maar je gaat brengen wat jullie ook eigen zijn. Je gaat gewoontjes of gebroeken. En je kunt er toch wat humor van maken, dan is dat heel interessant om dat te doen, ja. En deze dan, bijvoorbeeld, stel je eerst naar Zeeland, deze dan van tevoren zich daar een beetje in verdiepen, wat ze daar zoiets kunnen brengen, of deze dat ter plekke? Nee, dat moet ik zeggen, ik probeer me dan toch altijd ergens trouwens, dat doe ik nu nog, ook in Limburg nog. Als ik naar het zuiden moet, of naar Wilderen, of naar Heerlen, of naar Sleenaken, dan probeer ik toch nog wat van die eigenheid van die mensen te weten te komen. En dat in een of andere verhaal te verwerken, al ben ik dan maar met een mens op jacht geweest tegen kan en daar zie je ook kennen. Dan begint je dan leuk te werden. Die lui is met hem op jacht geweest, hij kan toch gaan niet zitten. Zo pakken ze er zelf het bij, maar dat is uiteindelijk toch om te lachen. Ja. Dus dan zit ze zelf eigenlijk een beetje op dat spoor. Ja, nee, maar ik vind ook altijd, ik heb altijd gezegd, genoeg buiten zeg het nog, Loes, als je ook eens namen op je noemt, dat mocht ze rustig doen, ik doe het ook. Maar als ze er maar samen om kon lachen, dan is het goed. Als die man er niet met lacht wat ik van zeg, dan hebben ze het eigenlijk verkeerd gezegd. Pierre, wie merkte ze eigenlijk dat was ze deed dat het echt aansloeg bij de mensen? Ja, dat moest ze eigenlijk wel zelf proberen te ervaren wat het is om humor te brengen. En het ook te kinderen brengen. Maar ik zeg al, het zat een beetje toch bij mij in de familie. Mijn vader, dat was een voordag kunstenaar. Hè. Ik heb hem zelf nooit zien optreden, maar wel veel gehuurd. En de liep ook door de hele provincie gingen die voordrachten brengen. En toen, dan bij een moment kom ik bij een toneelclub terecht en dan speelt ze daar in met. En dan terug zie je dan zo op een boel of als komische figuur. En dan is de culturele raad, die ontdekken dich dan. Ja, dan zeggen ze, dan maar wacht, dan wens ze een jongen die door het oosten gaat. En toen ben ik de eerste keer door de culturele raad gevraagd om mee te doen aan de Limburgse butenkampioenschappen.
Die worden dan meestal in het zuiden, want na de oorlog begon dat in Kerkhoor, ja, met die buurtrechter uit die regio van Duitsland. En later ging dat naar de provincie en toen kreeg ze het met Limburg, deed dat die Piet Kussers uit Zusteren en Ger Frank, Fred Ruiten. Ja. En Dick Peters, hè, dat waren ook buurtrijders in die tijd. In die 50 jaar, toen is dat begonnen. En uiteindelijk Fred Ruiten, die won toen in die 50 jaar de kampioenschap. En toen is het naar Limburg gekomen. En toen is het naar Midden-Limburg gekomen. En toen is het eigenlijk al een tijd hier zoveel mogelijk gebleven. Maar ik weet dat de culturele raad mij toen vroeg om met te doen. Daar heb ik in 1961 de eerste keer metgedaan aan Limburgse buurtkampioenschappen in Maastricht. En toen woonde daar Ger Moossen, die woonde daar in 1961. Die woonde daar toen. En toen gingen de kampioenschappen naar Beek. Daar woonde Ger Moossen. Ja. En in 1982, toen heb ik in 62, sorry, opgedraaid daar in Beek. En toen won Willy Teunissen, die won. Hij was van IJzen. En de derde keer toen deed ik met een IJzen en toen werd ik toch de eerste keer kampioen. En ik moet zeggen, dat was heel chic en ook een ervaring. En toen moest het jaar erop moest de kampioenschappen in Maasbracht zelf organiseren. Ja, dat was ook een belevenis. En toen hebben we de eerste kampioenschap in een fabriek van Siep Hoebe. Siep Hoebe, die kwam oorspronkelijk van Rogelaaf. Ja. Ja, die kent ze ook. Dus daar begon ze eigenlijk de kennismaking ook al met Roggel. Ja. En daar hadden ze ook een carnavalsvereniging, de Chansenmakers en zo doen. Je kunt ze ook terecht. Maar in ieder geval in 1964 werd ik voor de tweede keer kampioen. Maar dan mocht ze 1 jaar niet meer doen. En in 1964 werd ik voor de tweede keer kampioen. En in 1967 toen moest ik ook meedoen aan de Gouden Narkap. Die heb ik toen ook nog gewonnen. Ja, en dan was eigenlijk zo'n gentleman agreement afspraak als dan moest ze 4 jaar niet meer doen. En in 1971 ben ik toen voor de derde keer kampioen geworden. En toen was er dan een afspraak als ze dan 3 keer gewonnen hebben en nog de Gouden Narkap. Ja, dan moest ze eigenlijk niet meer meedoen aan die wedstrijd. Dus ik doe nu ook vandaag 1971 heb ik nooit meer aan de wedstrijd metgedaan. En ik draai even nog heel wel op. Ja, een buurt gaat natuurlijk om humor, maar hoe herkent ze nu echt een goeie buurt aan? Ja, toch wel, dat kent ze wel luisteren. Dus het moet het relativerend hebben, een buurt. Ja. Ook als het kan, het kritisch. Het kritisch ofwel op zichzelf of op de samenleving. En de manier waarop dat ze deelneemt in die samenleving. Dat kan ze ook relativeren. En dan de betekenis daarvan, om samen in die samenleving en in die gemeenschap te betekenen, dat kon ze ook een beetje relativeren voor doen, maar even wordt belangrijk. Maar ik heb er altijd een hekel gehad aan schoonse moppen of dat het te wiet gaat. Tegenwoordig wil ze dat niet meer tegen, dat beroepsconferenties doen dat ook, maar dat hoeft ze nog niet altijd in een provincie te doen. Ik vind altijd dat ze het niet nodig hebben, best altijd een stuk voor. Maar het komt natuurlijk ook wat nu integreren voor Brabantse buurten, dat is ook in Limburg al. Ja. Op zich is dat een heel goede bier. En ook, dat is ook heel leuk dat die dat doen. Maar omgekeerd gaan Limburgers ook naar Brabant en ja, die nemen dat soms ook een beetje over. Dat is niet meer zo ja, niet meer zo recht goed alleen met de pure humor weet te vertellen. Dus die gewoon ook wel gaat schoon zweren. Maar goed, ik vind dat moet maar iedereen voor zichzelf weten. Ik heb het nooit gedaan en ik hoop het ook nooit nodig te hebben. Schoon. Hey, en vindt ze ook dat de buurten echt veranderd zijn in de loop van de jaren? Want dikwijls echt terugkijken op al die jaren buurt. Wie heeft het zich ontwikkeld? Ja, het heeft zich toch wel het angst ontwikkeld. Maar ja, humor is toch altijd nog een kenmerk wat iedereen moet verstaan.
Maar vroeger wordt de humor gaat langzamer. Hè. De boeit ze verhaal op en hier en daar kledje ze dat gaat aan met een kwinkslag en met het humor en gaat relativerends. En tegenwoordig kon ze merken dat ze veel meer van moppen een buurt maken. Ja, dat zijn bestaande moppen soms. En ja, voor de ene kan ze, en de andere kan ze niet. Ja, want als ze de buurt optreden in een zaal, dan kan ze ook horen of ze die mop al kennen. Maar goed, ze zijn dan toch bekwaam genoeg om dat in hun eigen verhaal zodanig in te pakken of aan het bij het verhaal huurt. Maar het is dan ergens een losse mop, ergens weggehaald en daarin geduwd. En dan zijn er bij die kinderen dat gehoord, ja, dat is voortreffelijk. Maar dat wil niet zeggen dat het dan verkeerd is, maar ja goed. Ik kan me herinneren, ik hou bijna nooit een mop in een buurt zitten. Eén mop was al te veel. Ik hoor met twee mensen van, ja, rond je 40 of 44 worden die toen. Dan maak je niet mijn buurt met ons drieën. We worden ook 4 maanden of 4 maanden met één bezig en dan besteed je zo 2 of 3 avonden in de week aan. Maar altijd actueel proberen te houden en bij een onderwerp wat op dat moment nog heel actueel was. Hè. Dat was zo'n 63 met het jagen, met het jagen en de struipers en zo gaat allemaal. En in 65 was dat met de woningbouw. Hè. Ik hou een buurt als architect. Ja. En een eigen woning ontworpen, een knoopswoning. Ja. En dat kwam naar aanleiding van het feit toen minister Bogaerts, dat was een sociale minister zal ik maar zeggen. En daar zou je toe voor allemaal voor goedkope woningen. Ja, daar hebben ze in ieder dorp hebben ze de ganse straten van dezelfde woningen neergezet. Ja. Die zijn ze nu inmiddels weer aan het slopen. Ja, dus die hebben nog een tijd gehad. En tegenwoordig, ja, de sociale woningbouw is er bijna niet meer zo wie toen. Ja, tegenwoordig bouwen ze gelukkig nog wel voor oude mensen die dat minder horen. Gaat goedkope woningen waar ze ook gewoon in kunnen wonen. En, ja, maar toch al met de nodige variatie met dan. In die tijd, en ik zie niet bij mij op de straat, ik ben getrouwd in 1963, heb ze nog zo'n ganse rij allemaal dezelfde woningen. Ja, dat is helemaal zo. Maar in die tijd was dat toen alom, in gans Nederland. De sociale woningbouw. Ja. Dat is natuurlijk ook een voordeel dat ze in de politiek gezeten hebben. Dan hebben ze heel veel informatie wat ze misschien in een buurt op een of andere manier door de Rijn kunt verhuilen. Ja, ik moet zeggen, dat heeft me ook wel gaat verrijken natuurlijk. Maar omdat ik postbode was en ik kwam aldag bij de mensen. En ik kwam in heel rijke en ook in heel armense en ja, toen zoog ze nog de binnenkant van de deur ook nog. Dat is tegenwoordig toch niet meer. Ja. Maar dat heeft me wel ook heel rijk gemaakt in allerlei informatie en ook allerlei doelstellingen die ze dan kost nastreven. Hè. Want de gun je toch ook andere mensen die het minder goed houden, gaat beters. Ja. En in den tijd als postbode, daar had ook een vertrouwenskwestie was dat ook. Ja. Want soms in eigen zin, en dat deed ze zelfs nog als het moest de boekhouding worden. Maar een keer een brief schrijven voor dat gezin, dat deed ze ook. Maar dat was toen vrij normaal in de omgang postbode en mensen. Dat is nu niet meer. Maar daar ik heb er wel ontzettend veel mensen door leren kennen. Ook achter de voordeur. En ik heb nog in die tijd nog de mijnwerkspensioenen uitbetaald, ook nog aan huis. En wie de AOW pas was in die 60 jaren, ook aan mensen AOW uit gaan betalen. Het was heel interessant en dan raak je zo heel vertrouwelijk met zo'n mensen. Dat is, maar ik moet zeggen, dat was toen, dat huurde ook bij ons werk. Hè. We hebben er ook een eed over moeten afleggen bij de PTT. Dat zit ook allemaal als een geheim bewaard is. Dat is. En ik moet zeggen, ik heb er nooit geen moeite mee gehad. Die beste buurt, kunt ze dat zo zeggen welke dat was? Ja, ik kan dat niet direct zeggen dat dat de beste was, maar
de Jager, dat was een van de bekendste. Ja. Ja, die is ook door het, laat ik zeggen, door de ganse provincie heb ik die gebracht als Jager. En die was zelfs de eerste keer op een nationaal. Ja? Ja, dat ik kampioen was geworden met een creatie als Jager. Hebben ze toen nog in een nieuwsuitzending bekendgemaakt. Zo belangrijk was dat toen de cultuur. Ja. En de culturele raad, hè, want die houden toch een vinger in de pap. Ja. En zodoende ben ik dan met de architect in de woningbouw terechtgekomen. Ja, en dan hebben ze natuurlijk overal in Nederland hebben ze architectenverenigingen, hè, die ook samengebundeld zijn. En daar heb ik ook verschillende keren met in Nederland gekomen. Jaarlijks was daar een congres van architecten. En dan ben ik wel een keer of 4 jaar moeten gaan. Ja. Ja, en dan verwerk je toch eens keer wat actuele dingen in zo'n buurt. Ja. En zodoende ben je natuurlijk ook terechtgekomen bij de televisie. En Mies Bouwman. En de allereerste keer bij Willem Deus in Oudjaarsavond uitzending. En dat was heel veel kijkdicht. Dus. En daardoor ben ik eigenlijk ook in Hilversum terechtgekomen en ook dikker door geweest. En daar heb ik zelfs met radioprogramma's gemaakt. En 's morgens om 8:30 al moest ik een Hilversum radioprogramma presenteren van een uur lang. Oh. En zo'n ding, ja, dat is wel een rijkelijke ervaring geweest, ja. Zeg, en tegenwoordig zijn er ook buurtredners die in een soort clubje, een soort werkgroep, samen oefenen. Wat vindt ze daarvan? Ja, op zich is dat natuurlijk goed. Als ze daar de humor met kunnen delen, dan is dat fantastisch. Als ze dat ongeveer doen. En ik weet ook, die zenders, die doen dat ook. En die doen dat ook goed. Ja, alleen, je moet er niet te zeer een kliksje ervan maken. Dat ze zeggen, nou, hoe deust toe man dit jaar eens met aan de buitenkampioenschappen. Dan moest je winnen. En het volgende jaar dan doe ik met. Dan moest je niet meer doen. Dat zou verkeerd zijn. Maar goed, wie ze het precies verder regelen, ik hoor wel dat dat gebeurt. Maar er zijn, de LVKA, die doet nog altijd een soort buitenopleiding. En er zijn een paar buurtrijders die zich dan met beren gooien. En ja, ook dat is ook goed. Dat stimuleert weer om nu buurtrijders aan te trekken. Wie nu dat Sylvia Ramakers, dat deed de eerste keer met. Je kon al aan het meisje merken dat het ervaring heeft op de bühne. Want dat speelde al een jaar of 15 toneel. En ik heb hem ook een paar keer gehoord. En ook met die voorselectie. Dat was qua tekst en qua brengen was het de beste. En dat bleek ook wel. Op de kampioenschappen dat het toch ook de beste wordt. Of gewoon door heel goede buiten bij gewoon, ja. Maar goed, het zou leuk zijn als je meer dames met in de buurt. Zo op de bühne is er nog genoeg bewegen. Nou, die zitten ofwel in dansgroepen of in duetten dat ze gaat zingen of vertellen. Ja. Maar die individueel in zo'n buurt, dat komt ze niet zo wel tegen. Net trouwens in Brabant niet, in Gelderland niet. Zeg, nu weten we al van alles over wie het vroeger is gegaan en zo, maar wie is het nu anno 2014 met die carnavalskribbels, Pierre? Nou, ik moet zeggen, die zijn nog niet over. Aha. Nee, ik vind het nog altijd ontzettend leuk als ik na een optreden ergens bijeenkom. En ik kom er mensen tegen en dan kunnen ze ons over die wederwaardigheden van het leven spreken en een beetje met lachen en wat het betekent eigenlijk om in het gezellig omheen te zijn, want dat is toch heel belangrijk, ja. Ook op sociaal en maatschappelijk gebied. Nu kunnen we het door niet meer permitteren om natuurlijk nog veel bier te drinken. Vroeger ging dat gaat makkelijker. Maar goed, dat hebben ze ook geleerd dat dat niet moest doen. Maar het gezellig bijeenzetten en nog het logeneren of een uurtje kaarten, dat vind ik ontzettend gezellig. En dan kan ze ook over de carnaval en over de buurtrijd waar ze er zijn geweest. Daarom zijn die buurtengalen zo ontzettend belangrijk geworden in de tijd van de carnaval. En dat is nu ook wie langer we meer aan het opkomen. En eigenlijk is dat goed. Dat is een ontmoeting, sociaal en maatschappelijk. En er wordt alleen maar gelachen. En dat is fantastisch.
Nou zeg, hier zijn wel veel jachttrofeeën, Pierre. Ja, niet alleen jachttrofeeën, maar ook natuurlijk veel andere medailles. Die toch allemaal op zich allemaal een betekenis hebben en soms ook geen. Maar er zijn ook wel medailles bij dat ze zeggen, ja, dat is toch wel leuk dat ze er is geweest. Hoe kunnen ze dat nog zien? Ik zocht er juist even een hangen van de deelknotsen. De deelknotsen? De deelknotsen, ja, dat is een carnavalsvereniging. Daar ben ik ook erelid van geworden, van die deelknotsen. Dan moesten ze dan zondag her en dan moesten ze dan verhoren. Dat was in de buurt van Wassenaar. Oh. En zo ze zeggen, ja, hoe komen de deelknotsen daar terecht? Maar dat weet ik zelf ook niet, waarom dat die de deelknotsen. Maar in ieder geval, daar heb ik dan toch enkele jaar bij hergegangen. Ja. In Leiden ben ik ook geweest op de carnavalsverenigingen. En zelfs in Groningen. En in de gevangenis in Groningen ben ik geweest. Ook, ja, en die... Hoe echt de kortsten en die veerlijkste zitten. Kostte die ook lachen? Ja, die kreeg nog een lachen ook. Ja, maar je moest natuurlijk niet gewoon vertellen wat ze gedaan hebben. Nee. Maar hoe ze spiet van houden. Maar in ieder geval, dat was een belevenis, toch, om dat te zien. Ook alleen om naar binnen, maar ik gewoon een chauffeur. En we moesten met tweeën daar ook naar binnen gaan. Ja. Want er houdt meer moeite om erin te komen en eruit te komen. Ja. En ik moest optreden zo zeil, hoe ze dan allemaal die zware mensen in zitten met die zware straffen. En dat duurde misschien wel een keer ergens zo een paar deuren herwoor om in het vertrek te komen, die mensen allemaal zoten. Maar is het dan niet lastig om toch een beetje lollig te worden? Ja, die houden een carnavalsring uit Groningen, die houden dat beloofd dat die daar komen. En ik zou dus als gasten optreden. En ik kreeg die ook nog een lachen, nog of zo'n naar bieden hoor. Echte moordenaars bij. Ik heb er wel nog met zo'n jonge karl nog. Maar het is een belevenis om het te maken. Dat ze tussenin zo goed in kunt. Ja. En de bewaker daar dus met ons, met leep naar de zaal her. Daar waarschuwde hij toch van tevoren dat ze ook toch niet reëel met die mensen moest omgaan. Dus een beetje afstandelijk. En ik vertel dus leuke dingen over mijn eigen ervaring. En dan spoor dat zoveel komt. En ja, dan kostte die mensen waarschijnlijk ook nog maar lachen, dus dat was wel leuk. Hey, en best ook eens wat ergens geweest. Deze dag zie je gewoon niet meer niet lachen ze op een verkeerde momenten of zijn ze niet gezellig? Nee, ik heb dat eigenlijk, dat kan ik nooit zeggen dat ik op het moment van desillusie ergens niet meer her zou gaan. Nee, ik heb het altijd toch wel leuk gevonden. Kijk, er zijn momenten, dat mensen die zitten dan met gedachten bezig, dan lachen ze ook niet. Ja, ik heb ook al gezegd, als de jongen het eten, dan moesten ze niet optreden. Die mensen zijn eten, niet. Maar hier lukt kunst op plaatsen, ja, meer knopen ze kunnen beginnen, we hebben het eten op tafel gezet. Ja, dat moest ze ook kennen. Nee, ik zeg, als een hondje deed, nou begint ook les te weer. En de buurtrijder optreden, jongen deed, dat werkt ook niet. Dus dat weet ze, die ervaring hebben we wel. Nee, zo moet ik zeggen, dat valt best met. Maar ik denk ook wel dat ze toch een beetje de vingerspitsengevoel moest hebben van met wat voor mensen ben ik nu vanavond bijeen. Ik ben ook altijd geïnteresseerd hoe die mensen zien en wat ze doen en of wat ze niet doen. Dat is, ja, dat maakt het eigenlijk interessant om met die mensen toch in een weg te overbruggen waar ze samen over kunnen lopen. Ja. En dat is altijd als ze die moeite willen doen om te weten voor wem dat ze optreedt en wat ze er eigenlijk moest doen. Ja, dat is... En dat vind ik hartstikke leuk. Of dat nu een bejaarde echtpaar is of een familie van in de 80 of dit zijn erwaarde zusters. Ja, dat is toch wel fijn. Maar die moeten moesten zich toch door naar het buurtredder. Ja. En eigenlijk hebben ze dan toch ook een soort onsterfelijk talent. Ja, als ik het zo mag noemen, heb ik die gave ook gekregen. Ik ben er net zo heel dankbaar voor ook. Ja, en ik zeg ook wel eens, soms hoe hebben ze het aan verdiend dat ze dit moest doen. En ja, het is toch wel fijn. En gelukkig
kan ik zeggen dat ik eigenlijk nooit nemens op het teen heb getrokken zodanig dat er quorum was. Of zo. Nee, nooit. Maar dat vind ik wel de leukste ervaringen. Dat ze lachend naar binnen kunnen schoon, maar ook lachend naar boeren kunnen schoon. Ja. En dat heb ik ook wel een beetje geleerd van. Mijn vader moest altijd zorgen dat ze gewoon naar binnen gaat en ook altijd gewoon naar boer schoot. Niet dat de lui zeggen, kijk, daar eet er. Dat is natuurlijk niet goed. Zo zeggen, maak er nog maar een fijne dag van en een fijne verslaving. En dan drinken we zelf ook maar een.